Hallo, mijn naam is Martin en ik werk voor Whisperpool Webshops en tuincentrum Maralia. En ik ga je helpen bij het bouwen van je kerstdorp. Vandaag gaan we een grot maken. Dus daarvoor gebruiken we het grottenpapier. Grottenpapier kan je kan allebei de kanten gebruiken eigenlijk. Ik ga er even eentje openmaken. Kijk, deze kant is eigenlijk een soort camouflagekleur. Groen met stukjes oranje. De andere kant is helemaal vlak, maar je kan natuurlijk die spuitbussen van My Village kan je ook gebruiken om hier een tof effect op te maken. Oké, een grot is natuurlijk altijd een beetje, je moet proberen het als grot te laten lijken. Dus wat ik doe, ik rol hem helemaal uit. En ik ga hem helemaal verfrommelen. Aardig bij elkaar. Nou, nu zie je dat hij al iets meer zo'n effect heeft. Goed. Dit rotspapier kan je heel makkelijk vastmaken op bijvoorbeeld hout. Dus daar gebruiken we een nietmachine voor. Ik zal even een stukje voor doen. Er zit hier ook een lakje, daar ga ik hem naartoe doen en daarna gaat hij daar naartoe. Eén zo'n rol is 2 meter lang, dus dat is op zich goed te doen, die afstand. Nou, pakken we de volgende rol, doen we precies hetzelfde. Dan is het altijd handig om ze een klein beetje te laten overlappen, dus ik doe deze een stukje eroverheen. Zoals je ziet is het een beetje anders geworden. We hebben niet de groene kant gebruikt, maar toch de andere kant van de rol. We hebben wel gewoon precies hetzelfde gedaan. Dus ik ga hem nog even een klein stukje laten zien. Ik zal even een stukje pakken. Even. Wat je ook kan gebruiken zijn deze. Dat zijn de krammetjes. En daarmee kan je bijvoorbeeld 2 stukken papier aan elkaar zetten. Maar de nietjes zijn natuurlijk makkelijk om het papier op het hout vast te maken. Stel nou, je hebt in plaats van hout heb je piepschuim als ondergrond of achtergrond. Dan kan je dus de krammetjes gebruiken en dan kan je dus het papier, hier heb je bijvoorbeeld piepschuim. Dan kan ik het er zo insteken en daardoor dus vastzetten. Ik wilde deze ook nog even laten zien. Stel nou, je hebt helemaal geen zin om zelf een grot te maken of zelf een achtergrond te knutselen. Dan hebben we ook heel veel van dit soort achtergronden in onze webshop en in onze winkel staan. En die kan je natuurlijk gewoon simpelweg neerzetten en dan je dorp daaromheen bouwen. En dat is ook een manier om een achtergrond voor je dorp te creëren. Wat ik nu ga doen, dat heb ik hier al een klein beetje gedaan. En dat is de boel een klein beetje zwart spuiten om het diepte te geven. Dus ik spuit eigenlijk, in de gaten of in een dal als het ware soms. Of juist soms op een stuk wat heel erg uitsteekt. En ik hou vrij veel afstand om het gewoon licht zwart te maken. Maak het niet te donker, want ik kan het altijd nog donkerder maken. Maar als ik het nu te donker maak, dan zou het misschien wel jammer zijn daarna. Dus ik zal even een klein stukje doen. Nou, en dat is een voorbeeld van hoe je dus met grotpapier je eigen grot kan maken. Als achtergrond bijvoorbeeld van je dorp. Je kan natuurlijk ook je dorp maken en daar binnenin een kleine grot. En dan heb je misschien aan één rol wel genoeg. De grot is nu klaar. Zoals je ziet, alles is bedekt eigenlijk. En eerder heb ik zwarte verf gebruikt om hem wat donkerder te maken. Je kan ook bruine verf gebruiken. Dat geeft hem iets meer bruine grot. Kleur. Uh,
En juist die mix van de crème kleur eigenlijk van het grotpapier en dan die zwart en die bruin, vind ik dat het wel mooie rotsen maakt. Wat ik ook heb gedaan, dat kan je hier zien, is kleine stukjes mos ertussen gestoken. Dus ik heb hier een kistje mos. Dan pak ik een klein stukje. En een krammetje. Even kijken hoor, het zijn twee stukjes. Bijvoorbeeld hier wil ik een stukje mos. En dat doe ik dan her en der om hem nog iets meer te versieren en ja, iets echter te laten lijken. Dus dat zijn alle tips die ik voor je heb. Ik hoop dat het filmpje nuttig was en ik wil je bedanken voor het kijken. Laat vooral een reactie achter en een like op dit filmpje. Je kan ook abonneren op ons kanaal, dan kun je nog veel meer filmpjes zien. En natuurlijk kan je ook onze webshop bezoeken, www.wispel-village.nl of ons tuincentrum, waar ik nu sta, tuincentrum Aralia en Hellevoetsluis. En daar hebben we eigenlijk alles wat ik heb gebruikt in dit filmpje, dat kan je allemaal vinden op onze webshop of in onze winkel. En dan wil ik je voor nu bedanken voor het kijken en misschien tot de volgende keer.